El minister de Aruba actualmente está en América y reúne entre otros con el Cónsul General de Reino en Miami. El tópico na varia entre otros la cooperación de Reino para involucrar Aruba más en el terreno de sostenibilidad, mirando con nuestro proyecto en Cuteyano, y a toque tema de los estudiantes en la Universidad en América y también a papel arriba la función de Aruba como hub. Pero mirando con Miami también tiene función de hub, con Aruba lo por fungir en un escenario como tal. Tegen mensen in Europa heb je ook Rotterdam en Amsterdam zijn beide hele grote havens. En beide hebben ze hun eigen niche. Rotterdam met containers en Amsterdam bijvoorbeeld in de cacaohandel. En dat is minder dan een uur van elkaar. Dus door heel goed samen te werken kun je nog steeds meerdere hubs hebben in zo'n heel groot gebied die elkaar versterken. Dus het is denk ik gewoon belangrijk dat ik dat ook blijf zeggen. Je kunt ook in Aruba een hoofdkantoor neerzetten of in Aruba een sales team neerzetten. En dat kan dan samenwerken met Miami en dan wordt het sterker in de regio. Arriba un letter of intent con un enfoque especial arriba no Sunrise City, que hay colaboración para buscar inversionistas para seguir desarrollando el área para arriba de brug. En of we investeerders kunnen krijgen om in dat gebied te investeren, zodat ze ook meer business kunnen aantrekken in dat gebied. En dan kunnen ze ook weer die hubfunctie zeg maar, vanuit die regio gaan doen. En dat is een consortium van architecten en stedenbouwkundigen. En zij hebben ook investors achter zich. En zij willen graag een plan maken voor Sint-Nicolaas en kijken of die investering dan ook kan komen. Dus we hebben nog niet de letter of intent ondertekend, want we moeten even goed kijken hoe we het gaan doen, dat alle partijen echt gecommitteerd zijn. Toevallig gisteren nog, dat vertelde ik ook aan de minister-president, toevallig gisteren hebben wij 4 verzoeken gekregen, want wij waren in Broward, dat is een beetje noordelijk van Miami, en wij moesten het Koninkrijk vertegenwoordigen. En 4 Amerikaanse bedrijven hebben specifiek gevraagd om Aruba. En we gaan dus die links maken. Dus ja, er is echt belangstelling ook vanuit hier voor Aruba, zeker. El tópico de enseñanza, el Cónsul compartió que ya acaba de un acuerdo confirmado con Florida International University, FIU, donde por cierto tiene varios años de tierra de estudia, y que ahora no mestre paga es suma grande más como extranjero. Ahora no puede disfrutar de un precio reducido como in-state, pues mezcos con un local. Quer seguir negociar con otra universidad para mirar si por haya más colaboración para ampliar opciones para los estudiantes.